Examentijd, dus zeer ik in haast bij de RSG. Ja, en het waarjoet, het wie wel prima examenwaarde. De zinnen wie er wel zijn bij, maar het wie net een tige warme dag. En het wie wel zwitten, denk ik, in de lokaal. Nou ja, de komende dagen zullen we toch wel een meest cool waartype horen. Maar er zit ik een paar leuke dagen tussen. Morgen en sneeuw onder oren. Dit ik beginnen met joen en vannacht. Dan hebben we toch weer een waartype met flinke opklarings, een temperatuur tussen de 6 en de 8 graden en misschien hier en daar wel een enkele mistbank. De wind is net al te sterk, zwak ondmatig en die komt al wat meer uit westelijke richtingen waaien. En dan zetten we terug naar het waar van morgen. Morgen wordt een leuke dag. Morgen wordt een dag met zinnen, een dag met bewolking, maar vooral ik met droog waar. En de temperaturen die horen nog net oer 14, 15 graden op Eiland, 16, 17 graden verderop de provincie, maar de hoogste temperaturen in het zuidoosten. En dan de wind, die zal krachtig wijzen, krijgt 4 van 6, maakt het voor het gevoel wat frisser en komt uit het westen bij. Het vooruitzicht, het weekend waar. Sneeuw een prima dag met zijn 18 of 19 graden. Prachtig voor alle activiteiten in onze provincie. Oont de joen staat droeg en de zinnen er flink bij. En dan in de joentijd en in de nacht regenwetter en rein valt er ik op sneeuw. Dat wordt een wierte dag, een minwaar dag. Maar een temperatuur om er bij de 14 of de 15 graden in. Manje hebben dan weer eens wat meer zinnen, maar nog altijd een kans op een buiken. Meer zult net wezen en de temperatuur blijft achterbij gewoon 15 graden. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het waarsje.